alleen. Somtijds voel ik alleen. Somtijds, maar weet jullie is mijn praatje. Ik weet jullie is je naaste. Ik weet dat jullie niet voor mij kwaad is. Tot het aan in nog hard is, maar ik kan niet iets verstaan. Wat ze zien is jullie niet. Altijd dat je groepjes gezet bij elkaar. Als het samen gepraat komt met elkaar. Als het allemaal samen gezet. Wat gaat nou aan? Wat gaat nou aan? Daar is toen fase. Dat is toen jaren. Maar net die way dat is allemaal aan het samen. Yo, ik kan het niet samen. Yo, somtijds voel ik alleen.